belangrijkste op dit moment, dat is toch wel Dave Sinardet. Een heel goede avond, dag Dave. Goedenavond. Ja, mensen die nu ineens denken, Dave Sinardet, die naam zegt mij iets, maar ik kan er zo niet onmiddellijk een kop op plakken. Dat is de mens die de laatste tijd ook heel veel op tv geweest is en nieuws en journaals als het gaat over van alles eigenlijk een beetje. Economische dingen, politieke dingen, al dat soort dingen. Toch vooral over politiek. Vooral politiek, laten we daar wel al bij houden misschien. Maar vooral ook professor hier in Brussel. Of ja. U geeft les. Mag ik u professor noemen of bent u gewoon een docent? Ik mag professor genoemd worden, maar jij mag mij Dave noemen. Heel aangenaam. Zegt u dat tegen de studenten ook soms, of moeten zij wel degelijk professor zeggen? Nee, zelfs de studenten mogen ook wel Dave zeggen. Als ze dat vriendelijk vragen. Professor, mag ik u... Vind ik een heel goede deal in elk geval. Een klein beetje elementaire beleefdheid mag altijd. Ik heb gezien dat het wel lijkt alsof u een aangename band hebt met de studenten, want u heeft hier op Brussel Brost ook al wat pinten staan tappen, heb ik gezien. Ja, zo is dat. Men had mij gevraagd voor de proffentap, zoals het dan blijkbaar heet. Uh-huh. En ik vond het wel een sympathiek initiatief. En voor sympathieke initiatieven ben ik natuurlijk altijd te vinden. Dus ik vind het geheel ook een sympathiek initiatief. Ja, het is wel leuk, hè, Brusselbros, toch? Bent u al de hele dag? Nee, ik ben er sinds 2 uurtjes nu. De sfeer is wel goed, hè. Dat zeggen ze in de politiek ook altijd. De sfeer is goed. Maar hier is de sfeer echt wel goed, ja. Ik heb ook wel die indruk, absoluut. Hebt u ervaring met het tappen van pinten? Maar in een vorig leven. In een vorig leven heb ik nog wel getapt. Een beetje als vrijwilliger voor een jongerenorganisatie en zo. Maar ik heb eigenlijk niet moeten tappen. Want we hebben een taakverdeling gedaan onder de proffen. En er waren er een aantal die tapten. En u heeft de anderen, pinten doorgegeven. Ik heb de pinten aan de studenten doorgegeven. En de balansjes ontvangen enzovoort. ook heel belangrijk natuurlijk. Ja, je zou kunnen zeggen, professor, dat is echt het gemakkelijke werk. Maar uiteindelijk heeft u het contact met het cliënteel moeten onderhouden. Voilà, ook belangrijk, nietwaar. Ook heel erg belangrijk. Dat is vlot verlopen, zonder problemen. Voor zover ik weet wel. Ik heb geen klachten gehoord, tenzij er hier klachten zijn binnengekomen ondertussen. Maar, Voorlopig nog niet. Ze zijn welkom. Als ze er zouden zijn, je mag ze altijd laten weten natuurlijk. Dit is een prachtig moment om dat te doen. Nee, helemaal niet natuurlijk. Wat vindt u van lesgeven in Brussel eigenlijk? Ik vind dat heel leuk en stimulerend. Denkt u dat dat anders is dan lesgeven in een andere grote studentenstad? Wel, ik geef niet alleen les in Brussel, maar ik ben ook nog verbonden aan de Universiteit van Antwerpen, waar ik ook nu minder lesgeef, maar vroeger wel eens heb gegeven. Uh-huh. Goh, het verschil is nu niet zo enorm, moet ik zeggen. Ik geef wel ook nog les aan de Faculteit Universitaire Saint-Louis. Daar geef ik 1 vak in het Nederlands. Ja. En er is toch wel een beetje een verschil qua stijl tussen de studenten daar. Dat is zo toch ietsje meer zo de Brusselse bourgeoisie, zo nog wat het CDH's publiek daar bij Saint-Louis. Terwijl de studenten op de VUB, alleszins die van Paul en Sok, toch ietsje alternatiever meestal gekleed zijn en zich ook ietsje alternatiever gedragen. Dat heb ik wel al gemerkt. Alright. Ik ga u nu niet te veel vragen naar details over de politieke wereld op dit moment, maar zijn de studenten eigenlijk, zijn ze echt nog geïnteresseerd in de politiek met alles wat er de afgelopen honderden dagen is gebeurd in ons land? Niet altijd heb ik het gevoel, maar ik denk dat dat ook wel representatief is voor een meer algemeen gevoel bij de bevolking in het algemeen. Maar het is wel een jammere zaak, want ik denk wel dat ondanks de politieke miserie die we de laatste 400 en zoveel dagen hebben gekend, dat het toch wel belangrijk is, zeker als jongeren en zeker als je dan toch politieke en sociale wetenschappen studeert, dat je je echt wel blijft interesseren voor het politieke en het maatschappelijke gebeuren in dit land. Zelfs al was het de laatste tijd misschien een beetje deprimerend en hadden mensen terecht het gevoel dat er eigenlijk weinig bewogen en dat er weinig te volgen was. Maar ondertussen is dat ook geen excuus meer. Nee. Want het ene akkoord volgt het andere nu op. Dus vorig jaar kon ik nog een beetje clement zijn en zeggen van goed, maar nu... Nu echt spannend is. Ja. Het is ook uiteindelijk een unieke situatie waar de studenten misschien... niet elke student kan dit meemaken terwijl hij studeert natuurlijk. Nee, absoluut. Ik werk zelf ook vooral rond federalisme en dergelijke. En ik heb buitenlandse collega's die echt jaloers zijn op mij dat ik in België mag wonen en werken. Het enige land ter wereld dat bijna 500 dagen geen volwaardige regering heeft gehad. Het enige, een van de federale landen waar echt al jaren over splitsingen zo gesproken wordt. Al die collega's zijn ongelooflijk jaloers op mij. Dus inderdaad, ik denk dat veel mensen, en zeker studenten politieke wetenschappen, zich niet altijd realiseren wat voor
voor een geluk dat zij hebben om in dit land te mogen leven en studeren. Begrijp ik. Professor, ik ga de vraag stellen. Toen u student was, zat u toen de hele dag op café politieke gesprekken te voeren met mensen? Of was u toch ook af en toe ook gewoon zwaar aan het feesten en in de pinten aan het hangen? Dat is wel gebeurd, maar met mate, zoals het dan heet. Er zijn niet al te wilde verhalen te vertellen over mijn studentenleven. En degenen die er wel te vertellen zijn, ja, die ga ik hier nu ook niet op de radio... Dat is voor later in een boek misschien, wie weet. Ja. Maar een klein beetje geloofwaardigheid dat mij nog rest als prof na die profetap, dat moet ik nu toch nog zien te behouden. Absoluut. Ja. Is dat belangrijk voor een prof, de geloofwaardigheid? Een minimum aan geloofwaardigheid lijkt mij toch wel nuttig te zijn, ja. Helaas, misschien na vandaag niet meer zo heel hard. Maar toch, we wensen u het beste met die geloofwaardigheid. Dave Sinard, dankjewel om tot hier te komen. En ik weet niet of je nog wat verder gaat feesten, tappen of misschien naar de muziek gaat kijken? Misschien nog wel even, ja. Dat zou heel aangenaam zijn. Ik wens je een heel fijne avond nog. Ja, bedankt. Studio Brussel.